Danshuis Venray en Jansen Dansen en Sporten hebben de handen voor Koningsdag ineengeslagen. Het programma begint zondag al om 10 uur met een speurtocht op koninklijke plekjes. Jorianne en ik hadden samen het idee om met Koningsdag iets te doen voor de kinderen. Zondag worden er 3 kroontjes verstopt op hele mooie plekjes in het centrum van Venray. En kinderen uit Venray en de omliggende dorpen mogen die gaan zoeken. Ja, die moeten gaan zoeken. En ja, wat als je een kroontje gevonden hebt? Nou, als je een kroontje gevonden hebt, dan mag je hartstikke blij zijn, want er zit een leuke prijs aan verbonden. Dus dan zit daar een kaartje aan waarop staat wat je moet doen. En nou ja, een verrassing. Is dat bekend wat er dan daarna gaat gebeuren als je het kaartje gevonden hebt of nog niet? Moet dat geheim blijven? Dat volgt vanzelf dan inderdaad. Maar we gaan natuurlijk ook een heel leuk gevolg eraan geven op Koningsdag zelf. Dus met Koningsdag zelf gaan we om 9:30 gaan we een livestream starten. En dan gaan we met de kinderen, die dus ook hier erbij staan, want we hebben een aantal kinderen die mee mogen doen. En met de kinderen thuis gaan we een liedje doen van de Koningsspelen, Zij aan Zij. En als het goed is kennen ze die al. Een beetje van het school, maar we gaan die dan nog stap voor stap uitleggen. En dat we eigenlijk met alle kinderen van Venray op hetzelfde moment weer dat liedje samen aan het doen zijn. Want we staan zij aan zij. Ja, want een paar kinderen doen al mee. Hoe heb je dat kunnen oefenen in deze tijd? Nou, we mogen de danslessen buiten doen, dus daar hebben we het liedje ook mee geoefend. Maar ze kunnen ook het filmpje kijken van Kinderen voor Kinderen, dus daar hebben de kinderen het ook wel mee kunnen oefenen. En hoe lang duurt het programma ongeveer? Het zal ongeveer een uurtje duren en we hebben daar een afwisseling in zitten inderdaad met het dansen. En dat meer naar interviewtjes gaat doen om te kijken van waar de kinderen de kroontjes hebben gevonden. Dus ja, een leuke afwisseling erin. Ja, op Koningsdag zelf dan ben ik een reizende, dansende reporter. En ga ik van plek naar plek waar dus de kroontjes zijn gevonden door de kinderen. En dan ben ik natuurlijk heel erg benieuwd hoe ze op die plek zijn gekomen. En wat ze nog verder gaan doen op die leuke Koningsdag. We hebben er gewoon heel veel zin in om weer gewoon iets te kunnen doen met de kinderen. En dat was ook eigenlijk de insteek van dit alles. Dat we iets wilden doen voor de kinderen op Koningsdag. Want normaal gesproken staan we natuurlijk allemaal in het dorp. En er zijn allemaal activiteiten. En daarom zeiden we van we moeten iets doen. De livestream is op Koningsdag 27 april vanaf 9:30 te bekijken op Helemaas TV. Bij Ziggo, Glasweb en natuurlijk op YouTube.